dat je kijkt. Vandaag maken we mijn recept voor echte Surinaamse nasi. De rijstkeuze die ik heb gemaakt is basmati. Basmati rijst is heerlijk en het kookt makkelijk. Rijst van tevoren koken, desnoods een dag ervoor en dan is het goed afgekoeld en dan kleeft het niet als je straks gaat bakken. En ik gebruik hele korrels. Die zijn zo luchtig als je ze straks gaat bakken dat ze niet aan elkaar gaan plakken. Ik kan me voorstellen als je op zoek gaat naar het rijst dat je niet weet welke te kiezen. Kies voor basmati. En nasi, eigenlijk vertaald, is gekookte rijst. Laten we gelijk aan de slag gaan. Gebruik hem ook als je er eentje hebt. Olie in de pan, zo heet als je kan. En ik ga echt heel veel olie gebruiken, hè? Dus niet schrikken, hè? 7 lepeltjes olie. Wok goed heet laten worden. En mijn recept voor echte Surinaamse nasi kunnen we mee aan de slag. Terasi, ik weet dat velen het niet lekker vinden ruiken, maar het geeft zoveel flavor en smaak aan je gerecht dat ik het er wel bij gebruik. Wil je niet de verse hebben, gebruik dan de poedervorm. Heb je ook in toko's. Zoveel toko's verkopen het in poedervorm of gewoon de echte verse terasi. Laat het goed loskomen. En als je nog meer recepten wil zien uit de Surinaamse keuken, kijk dan natuurlijk naar mijn pomrecept. En eventueel ook mijn lekkere bami. Ik zet het vuur ietsje zachter, want hij begint eigenlijk al meteen op te lossen. En dan komen de overige ingrediënten erbij. Zo, al die smaakaroma's komen vrij. Uien, een flinke ui. 4 teentjes knokvlook. Heb ik allemaal gesneden. Dat mag erbij. En roeren maar. Ik doe gelijk de laurierblad erbij. 2 maal. En blijven mixen en roeren. Inmiddels zitten al laos in de pan. En natuurlijk een gember. Een flinke stuk. Ik snij ze zo, zodat je ze straks kunt herkennen als je ze even uit het rijst haalt. Hè. Nou, merk je dat het toch een beetje te weinig olie is, kun je altijd nog wat olie aan toevoegen. Maggi-blokjes, 2 stuks, gaan erbij, maak ze stuk en gooi ramen en deuren open. Want als je dit zou kunnen ruiken, nou ja, terasi hè, visgeur, dat ruik je echt wel. 1 olieschepje erbij. En als laatste wat ik er nog aan toe ga voegen is nog de garnalenpaste. Heb je die niet of kun je die niet vinden? Helemaal niet erg. Klein beetje heb je daarvan nodig. Meer niet. Roeren, roeren, roeren. En dan komt hij gewoon lekker zo vrij. Een adjumaatje erbij. Niet stuk maken, want dan ga je echt schreeuwen. Nou, nasi is eigenlijk zo makkelijk te bereiden. Gebakken rijst, rijst dat je eerst kookt. Doe het een dag van tevoren als je wat rijst over hebt. En daarna de volgende dag gebruiken. Maakt de nasi heerlijk. Mijn recept voor de echte Surinaamse nasi met deze kan iedereen koken. Wil je nog meer recepten van me zien? Kijk dan naar mijn bami. Vervolgens gaan we dan de ketchup erbij doen. 3 om 3 van elk. Zo. De zoete en de zoute. Je herkent het aan de kleur. Gele dop is de zoute en de rode dop is de zoete. 1 maal, 2 maal, 3 maal. En ben je nog niet geabonneerd, hè? Doe dat dan nu. Want mede dankzij jullie is dit kanaal aan het groeien. Dank jullie wel dat jullie kijken, met leuke reacties komen. En ik geef altijd antwoord, hè? Super, top. En vergeet natuurlijk niet de notificatiebel in te klikken of aan te raken. Dan blijf je op de hoogte wanneer ik mijn video's upload. Ik ga het rijst erbij doen. Ik haal deze even weg, want het kan stuk gaan en dat willen we niet. Voeg al het rijst eraan toe en roeren maar. Zo, het rijst zit erin. 400 gram rijst, hè, wat ik gebruikt heb. En eigenlijk, roeren maar. Dan is de nasi alweer bijna klaar. Volg me op social media, Instagram, Facebook, onder de naam In de Keuken van Germaine. Als je tijdens het roeren merkt dat je denkt van, nou, mijn nasi is nog niet bruin. Ik wil een bruine nasi. Dan je pot more ketchup. Toch, this nine. Pot ketchup cheese moro. Zet een beetje meer ketchup, vertaald natuurlijk in het Nederlands. En ja joh, dan wordt je nasi weer lekker bruin. Vergeet die adjuma niet. Maak hem niet stuk. Stuk maken is bossen in het Surinaams. Maar we gaan hem niet bossen, we laten hem heel. Want anders ga je je mond branden. En dat wil je niet. Als laatste wat ik er nog aan toevoeg is natuurlijk de selderie. 40 gram. Lekker een beetje groente er doorheen. En dan is je nasi klaar. Je hebt zoveel verschillende manieren om nasi te bereiden. Dit is mijn recept voor de Surinaamse nasi. Wees creatief. Doe erin wat jij lekker vindt. Maar zo kan iedereen me leren maken. En van daaruit bedenk je nog meer creaties. Als je om en bij
15 minuutjes even goed alles door elkaar hebt geroerd, hebt gehutseld, dan kan het rijst eigenlijk van het vuur af. En dan is je echte Surinaamse nasi is gebakken. Ik hoop dat dit jullie thuis ook lukt, hè. Smakelijk eten, ja sweetie. Zo, dan zijn we nu aangekomen om het vlees te marineren. Ik gebruik de schaal. Ik zet een beetje olie in de schaal. Vlees komt erbij. En daarna gaan we alle ingrediënten eraan toevoegen. Waarom kies ik ervoor om het gelijk in de schaal te doen? Zodat alle kruiden nog beter kunnen intrekken. En zo heb je echte Surinaamse nasi, waar vlees niet mag ontbreken. Zo, dan gaan we de olie gebruiken. Dat gaat er natuurlijk wel als eerste in. Ja, een eetlepel is meer dan genoeg. Het hoeft niet echt heel vettig te zijn. Nou, ik heb ervoor gekozen om het vlees nu natuurlijk meteen te marineren. Je kunt het natuurlijk ook een dag van tevoren doen, hè? Maar dat is geheel aan jou, hoeveel tijd je hebt. Dus besteed je tijd dan goed. 750 gram kipcarbonade heb ik voor gekozen. Zonder bot. En hier ga ik alle kruiden aan toevoegen. Alles staat hier. Lekker een beetje zout. Een theelepeltje. Zwarte peper. Alle ingrediënten die ik trouwens gebruik kun je gewoon weer terugvinden bij de weergaves in de omschrijving. Zodat je precies ziet hoeveel ik van wat gebruik. Heb jij zelf al eens een keer vlees in de oven gemarineerd? Nou, dit is een manier die je zou kunnen gebruiken. Dit is de chilipoeder die ik erbij doe. Heerlijk. Een theelepeltje, hè, want hij kan best wel pittig zijn. Even prikken met je vork. Kan het ook met een mes op het eind straks weer gaan prikken, dan zit alles erbij. Nou, wat hebben we nog meer? Serre, citroengras ook wel genoemd. Je kan voor de verse variant kiezen, maar ik heb lekker de poedervorm. Het gaat toch de oven in, why not? Nou, ik heb het aan één kant gedaan. Een theelepeltje is meer dan genoeg. Nou, kun je de poedervorm niet vinden, don't worry. Dan neem je gewoon lekker de verse. Dat kan ook. Paprika, geeft het ook een beetje een kleur. En als dat allemaal zo erin is, dan roer ik het even, draai hem even om en dan is dit zo gedaan. Nou ja, zoals je het nu ziet, ik hoef het niet een dag van tevoren te doen, want ik wil het lekker gelijk gaan eten. En dan is dit op deze manier ook een wijze hoe je het kan doen. Een klein beetje smaakaroma. Omdat ik het geroerd heb, wil ik zeker weten dat alle kanten evenveel marinade heeft. En dan gaan we verder met de ketchup. Nou, dit is dan de zoute. 2 eetlepels is meer dan genoeg. En dan heb ik de zoete. Nou, leuk dat jullie dit kanaal volgen. Blijf het volgen en delen. En als je me nog meer wilt zien, kijk dan naar mijn social media's. Daar ben ik ook te vinden natuurlijk onder de naam In de Keuken van, ja, Sherman. Hey. Even weer prikken, roeren. Oven heb ik in de tussentijd al voorverwarmd. Dus dat is wel fijn. De uien, de gember en de laos en de knoflook. Ik heb voor rode uitjes gekozen. Rode uitjes 1 stuk is meer dan genoeg. Een hele rode ui natuurlijk. En vervolgens teentjes knoflook. Nou, er zitten hier 2 teentjes knoflook ook bij. De gember en de laos, die komen erbij. En de tomaten natuurlijk. 1 hele tomaat. Die gooi je er ook bij. Nou, als laatste komt er natuurlijk ook nog de Chinese vruchten. Dat maakt het weer extra lekker. Hou je niet van die Chinese vruchten, don't worry. Dan mag je die ook gewoon weglaten, hè. Dat is een extraatje dat ik erbij doe. Ik prik hem nog even met een mes. Dan gaat het de oven in. En dan is je echte Surinaamse nasi klaar. Ja, sweetie. En vlees in het Surinaams is miti. Wat ik zelf ook nog erbij doe, is het vocht van de Chinese vruchten. Dat is heerlijk zoet. Dat doe ik er een beetje bij. Niet te veel. En dan gaat hij zo de oven in. En hou hem in de gaten voor 45 minuten. En natuurlijk een eitje erbij voor in de nasi. Kletsen maar. Ik heb 3 eieren hierin gedaan. En schenken maar. Als laatste dan lekker het omeletje. Gebakken eieren erbij. 3 stuks. En mixen met de nasi. En dan de echte Surinaamse nasi is dan klaar. Zo, nou mooi toch? Zo die eieren er doorheen. De selderie er doorheen. En dan kunnen we het bord lekker gaan opdienen.
Hier is mijn bord dan, mijn recept voor echte Surinaamse nasi. Dat het jullie mag smaken. Ja, sweetie. So lobby.